hebben wat oors. Is het honger? Ho. Komt net goed, zo. Spannend. Het is best wel een prettig werk. Eerst zei ik door de laatste eerst blijven zitten toen in één. We zoen maar de gedienen bezig. Goeiemorgen, een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Goed, op de planning. Tjibbe en Jelke zijn druk dwaande met alles ophingen in de badkamer en wc. En ik zit together met Ilse en de band om een televisie voor de badkamer. En even zien dat er nog verder nog andere dingetjes binnen. En dan vanmiddag had Ildo light zoek even met Ilse zien of we de lamellen ophingen kunnen. Er moet nog een stukje uit, denk ik. Ik denk dat ze iets te lang binnen. Dus dan doen we daar nog even aan de slag. Maar ik zal je maar eens even chillen, daar werd de man met dwaande binnen. Altijd al je wat slag je wil. Hallo! Hoi. Nou, Tjibbe die is met de stroom dwaan ook. En Tjus had het meubel opgehangen en stopcontacten. Daar dan stopcontacten. Ja, en dan gaan we weer op de televisie, ik kan dan naast je daar hingen. Dan kan we hier is het bad, kan we een badtelevisie zien. Dat is wel heel luxe, hè? Wordt het wel mooi, Jolo? Wist onthouden, zei ja, met de dwars, de kastjes aan naar die badmeubel. En nog een blad komt er nog in. Nou, dat is een handdoekenrekje. En de lamel die ga ik hier. Dit ben de lamel. Daar zullen Ilse en ik vanmiddag even uit de benen. Ja, dan leidt Il dat mooi bed. Frank even in de chill met zaken. En dan kunnen we daar even mee aan de slag. Dus ja, er is schat in de zaak. Hier zijn de kastjes van in het badmeubel, die moeten er nog in. En deze planken komt er nog heel veel in, zeg maar. Dus dat is dus blad van het badmeubel. En die heb ik nog een bladje voor. Hier is nog een lietsere. En die komt dan hier bovenop. Die moet je nog bovenop. In de badkamer zoals voeren, hier mag nog voeren. Dus ja, zo staat er gewoon. Wat het wat? Nou ja, ik zou zeggen, via net te abonneren en te liken en dan mis je me helemaal niks. En ik neem je mute bij mij. Wouterke. Wat is het? Oh, besmarig. Niks. Dan wordt een heidje met een shirt. Nee. Ben je er klaar voor? Ja. Ja, Ildo, lekker vinger in de noos. We hebben het oors. Is het honger? Ja, kunnen we? Ja. Yay! Nou, gaan we. Een ballon. Dat liedje wel ballon, dat ben je een ballon. Dat ben gewoon een baltje. Dat is maar sfeer. Ik ben gewoon een bal. Niet een ballon. Bowlingbal. Zo'n je een televisie voor je haar zaak af. Ja, tegen de bal. Wat gaan we weer? We krijgen gewoon even hier, hè? Maar sowieso zei elke een smart TV, maximaal 40 inch, maar iets tussen de 30 en de 40 inch. Ongeveer Sankt Rutte? Ah, jongen, ik had het even stoffen. Wie zullen ze even jaren? A few moments later. Nou, dit is een wudden. Heel een echte. Een echte hisense. Een hechte hisense, jongens. Ook als, ja, moet ik me heel even nog haken, maar eindelijk. Als je goed knabbel, gaat ik lekker daar. Ho. Komt net goed, zo. Dat is wel handig, die bijmaaiers, hè? Ideaal. Ja, wel handig. Dat is wel leuk, hè? Tante had hier niet zacht. Oh, goed zo. Zeker. Yes. Ja. 7 keer en dan gaan we weer voet. Lekker Ze gaan dan even naar boven. Oh, dat is wel leuk. Dat geven we eraan. Much later. Nou, de televisie is al van mijn autolijn. Hoe volle service was het? Wat ga je hem krijgen voor tante Els? Even wat broodjes hebben? Serieus. Chip moet jou voor toch? Oh ja. Dus die eet sowieso net mij. Nee, dan laat hij maar iets zo zitten. Sorry, Chip. Zullen we broodjes hebben? Ja. Nou. Oh, wat lekker. Maar je drinken. En wel die poesa. Wat zei ze toen? Die poes. Poes. Welke deze? Is dat een Ik poes? denk dat Ilda met z'n volk maar. Zo. Ja, oh, skilpad. Lekker. Zo fijn. Wauw. Leuk. Dit is wel van je verroostdag. Ja, dit is van je vrouw, toch? Ja. Is dat ik mooi? Ja. Je Ik bent straks weer eens de oortwand. Ja, je mij om de beurt versje ziet je, hè? Waar je dit versje kijken waarop zag? Vanken. Is er dit zoiets zag, Vanke? Oh, dan net wat zo. dan? Maar is nog een oren nu, zie je.
Welke was toen dan, Famke? De wielen van de bus? Oh ja, oh, leuk. De wielen van de bus gaan rond en rond. Rond en rond. De wielen van de bus. Nou, wel even heel leuk meedoen, hè? Ja, even op je allerbest, hè? Dat leuk. Even zien dat je dit versje wil kennen. Let eens even jaren. De wielen van de bus gaan En jij hem net? Rond en rond. rond en rond. De wielen van de bus gaan rond en rond. Als de bus gaat rijden. Wat krijgen we nou? De deuren van de bus gaan Open en dicht. open en dicht. Open en dicht. De deuren van de bus gaan open en dicht. Nou, Als de bus Mooi, leuk. enthousiasme erop met jou. Het is al leuk. Ildo krijgt Malke, Sabetje en Zaken van zo'n en chillen. Ja, in een piano. In een piano. Hoe gaat het versje alweer? Oh, jij bent net helemaal boven. Boven? Nee, bloei je maar mooi, jongen. Eerst met Sabetje. Dan moet ze beren. Ja, of dit. Is dit een lekkere bed? Een tekkentje ervoor en een kersen. Dit is mijn bed. Dat is die bed. Nou, die van mij zien we Jelke zit even de beugel te installeren. Hoop ik. Slaagt het Jelke? Mooi televisietje, hè? Mooi het zo. Een echte? Hoe vind je het ook weer? Hisense. Hisense is het denk ik trouwens. Hisense. Een echte Hisense. In het Fries is het een Hisense. Hisense. Dat is mooi, hè, Michelle? Oh, er zit zelfs een waterplasje bij. Ach, heen, ze bent direct van alle markten tussen. Wat hast u daar voor lekkers? Broodje hamburger? Daar zagen een taartjes. Ik maak nog op bed. Zo. Waar ik wil wat eten. Wat is een hamburger? Hast u dat, Bilda? Nee, net Zullen we hem in een bedje brengen? Ja. Ja, ja. We zijn ze lekker koesallen, ja. Gaan we van alle markten tussen, hè, de Ilja. En shit, dan komt de televisie daar, spiegels daar. Dit zijn de spiegels. Zit met zijn knopje, mijn licht. Hallo. Televisietje. Ja, jongens. Dit wel wat. Nou, hier met een lamel. Dan zijn we zien wat. Ik kijk wel bij hel hier. Dan een skoft chili. Maar we hier is zo over. Mooi klonks. Wat charmant. Ja, we hebben twee. Gelukkig. Gelukkig. Ja. Wat zit er ook op maand? Ja, van mij. Van een keer zo'n weekend. Wat soort stof? Het is plastic. Ja. Maar ik denk in de bakkevelen is dat het handig is. Ja, natuurlijk. Kan ik er ook nog niet, hè? Het zit er echt niet hoop, toch? Wat net? Hoop ik wel. Ja, ja, shit. Trek je? Oh. En dan een kleed. Ik ben stoelgeleid, is die beugel willen. Nou, laat je het lang. Ik heb eerst nog een helder. Ja, ik zet dat tekens dus. Ik zit Ja. Succes, Ilse. Doei. Ja. Kom maar, man. Het tweede gatje. Oh. Dat is wel hier. Ik doe niks. Ik steek gewoon mijn handdoek. Ik doe wel niks. Ik ben heel goed. Oh, wat lief. Wauw. Ik kan nog weer vers klikken. Tja, hoppatee. Kijk dat. Spannend. Better than me.
Mijn god, joh. Krijg wat. Ja, kan dat komen? Ja, kom maar. Komt u maar. Right. Kom maar. Ja? Ja? Oké, zo. Een echte Hisense. Hoe vind je nou de verloren hebt, Maarten? Seks, denk ik. Kom maar. Ja, dat wist wel als ik dat bad was. Ja. Maar daar nog rollen in. Dat is mooi. Ja? Spannend. Ja, ken je dat echt? Ja. Wauw, wat een ding. Jeetje. Ja, wel iets kennen, ja? Kijk dat. Ik vind het wel mooi. Jij vindt hem te groot. Zou ik een bril hebben? Dan kan je wel alles lezen. Ja, dat is toch. Dan moet er eigenlijk net daarbij in principe. Ja, dat zou wel een beetje. Maar dan moet ik. Zo, toch? Awesome. Oh, hier. En dan lees ik hier in mijn badje zo. Oh, bakje thee heb ik. Wat wil het wezen dan weer? Hoe gaat het je, jongens? Ja? Oh, wat leuk. Baby TV. Van Max die wat Famke? Wat ben je hem leven aan het watchen hield dit hij? Ja, pop. Wil je mij wat lekkers aan, hè? Zie ik zo wat lekkers? Ja, zie ik wat van je pakken? Wat hartstikke. De boekenkant van mijn militaire basis. Ja. Maar zie je, dit is het helemaal. Oh, wow. Dus je kan jeep, ik kan zo'n auto, ik kan een tank, ik kan een helikopter en ik kan nog zo'n auto. Hele basis. Zie je, hier is tot de tank. Oh, wow. Cool, man. Zal ik eens even wat lekkers van je pakken? Nou, jongens, check. Netflix staat er al voor. Gaan we er helemaal geen tier van, jongens, in. Ilse is al met de laadjes dwalen. Klasse, Ilse. Rekje hebben we nog eens. Oh ja, mooi beeld. Rekje hebben we nu ook op maken. Wist je nou even de spiegel dan, hè? Daar matter? Ja. Sure. Ik vasthouden dit. Lekker. Wat is het? We hebben gewoon waar. Wauw. Even recht, hè? Dat even recht. Zo. Tikje, nee. Ja, zo. Dat is hem. Dan raak je het gewoon en dan ging je dat geven. Nog een keer, nog een keer. Ja, dit is het mooist. Toppie, joepie. Laatjes. Is die op maat? Nee, net op maat. Die matten weer nog een op maat, meid. Ja, ik ga direct een broekje in zoeken, maar... Dat is best wel een prettig werk. Eerst zei ik dat de laatjes eerst blijven zitten toen in. Ik wist zo maar ik het niet bezig. Maar ik doe de laatje wel even size neer. Dus ik denk dat het best wel lastig is nog. Nee, alles met op maat nog knipt en zagen en plakt. Zagen heb ik nog. Ja, die buis denk ik. Die met zo'n... Buis is erom. Ja, dat is nog net zo makkelijk als het hoofd nog te weer. Dus wie zijn er dan eerst de laatjes even, hè? Ja. Helpt zo'n mensen goed? Hé, wacht je? Ja. Drukken, ga ik zo weer weg. Drukken, drukken. Tada! Alle kastjes erin. Even wat water. Hier de toast. Hier is dat toast. Ilse zal de... Hoe neemt ze dat? De douchekop. Ik pak hè, meer dan net. Jelke maar op heeft. Ligt het nou helemaal? Ja. Dus ik kan dat installeren. Ze zullen installeren. De guate erin. Mooi man. Mooi hè. Mooi elke keer, hè? Poh. zwart. Dat jonkje kind. Ja, zwart hè. Alles zwart. Kijk, zoals mijn ziel. Nee, mooi. Zal ik even wat bril opredden. Dat klinkt heel goed. Later. Nou, Sarah. Jelke moest nog even wat bij de bouwmarkt bij haar leren. Ze hebben eerst een bakje koffie doen. Die hebben we daarna weer verder. En de Ben gaat hoe een mooie Floris lava parcours maken. Leuk jong, maar eens even zien. Het hele huis lijkt mooi vol.
Leuk. Leuk speeltje, zaken. Maak hem de groen uitrijtje, Famke. Dit is leuk. Vloer is lava. Oh, nee. Wow. Ildo is weer van bed. Hoi jullie. Oh, er bestaat aan het poepen. Wat er gebeurt. Dankjewel. Wat er op tier gebeurt. Maar kom ik hierop komen? Oh, dan had ze het even meer beet houden. Op het krukje, Famke. Houd je. Bovenop. Was erop. Ja. Ja, kom maar. En spring. Tada! En weer een bakje koffie. Nee, nee. Nee, Flos. Nee, de Flos. Oh, nee. Nee. Mooi. Oh, mijn boete. Ah ja, vis de koolboek. Nee, het is vies waar. Ik is wel in de bak kindershell in uit. Dat is wel een shell. Dat is wel weer makkelijker. Nee, Flos. Ja, dat is goed. Maar zo, shell, we hebben weer een spiegel. Dan gaan we weer een spiegel. En Yes, jouw. over jou kijken. Ilau. En die laatje. Ik heb die. Nou, mijn stoel aansluiten wil daar om de beurt. Oh, dit is het bad. Dit komt het bad. Hier komt het bad, ja. En wil je echt een keer sliepen? Oh, dat is wel gezellig. Een keer in bad, een zaken. Krijg ik ook een keer. Nee, Flos. Nee, Lordje. Nee. En hier. Mooi. Yay! Pas die Dan eraan. zijn we onder bij het los. Hey, doei. Wat help je hem goed, hé? Wie zal toch nog even een poging doen? Wie had heel dit uitsteld? Wie zal een poging doen? Wie gaat nog een beetje uitvoeren hoe het werkt. Best wel een soort werk, helaas. Maar komt vers goed. Nou jongens, wie doet dit nog even? Ik verleed je hem. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen. En via net de chill te downloaden voor op die tablet als telefoon. En wat zei je dan?